om andere. Ja, van dat trap je mooi. Is het ook nog goed? Nou, Ik kon nog goed praten. ik zeg hallo, Mimi. Dat wil ik hier niet. Ach, die kom eens langs. Je brak je heel knap dan ik word hier. Ik heb wel een mooi vrouwtje. Hij is samen. Ja, samen. Hai, hallo. Mooie gulskap. Mooi gulskap. Nou, kom ze er maar goed mee. Roei gaat in de auto. Gisteren kan maar niet meer. Morgen was het steeds van auto. Als je daar stopt, dan wordt die deur gaan. Ja, maar daar moet je zeggen. Niet dat het een dood wordt. Maar dat is fantastisch. Gorky wordt op trap om. Maar wat zijn nou zo mooie Roei Verlijn, ik denk Verlijn. precies. Verlijn, was dat zo gehad? Verlijn. Mustang. Mustang was het. Ja. Mooi, dat is maar Van die rokken aan opgetreden is die rokken van die vrouw. Ja. Als je op de trap dan bij die rok. Dan kijk je niet spelen. Je net nooit die correct, die is aan. Je bent de petrol betaald. Dan je al Verlijn gekocht. Alle markten staan op die markt. Ja, nee, dat is wel een goede tijd. Ja, dat is wel een goede tijd. Goede tijd. Geen stress, geen kak, niks. Niks. Je was nog een Ongetrouwd ook nog. Nooit in de kies. Ja. Maar wat is er waar worden? Ja, dat is natuurlijk vertellen. Als je kijkt of vanaf kom hij blind speaker hier op. Ja, wat is hij?